Goedemiddag en welkom bij Joet. Het beheer en onderhoud van de Nij-Ontelisse spoorverbinding tussen het Jereveen en Greens wordt miljoen duurder als de tocht. Als compensatie voor het net teruggaan van het Zuiderzeespoor zou er een trein komen te rijden tussen het Jereveen en Greens, maar onder andere een station in Drachten. Uit nieuwe cijfers die morgen officieel bekend maken worden, blijkt dat het beheer en onderhoud haar zo'n miljoen duurder uitpakt. We wisten al dat het spoor duur wijzen zou. Dit komt er nog eens een keer bij, want het beheer en onderhoud gaat door het geld dat we nodig hebben. Als het spoor er leidt en hoe we het dan onderhouden zullen. Het wordt er allemaal net makkelijker op. Verkeersbedrijf Arriva bestrijdt dat het spoor tussen Greens en Jereveen te duur wordt. Directeur Hettinga zei in een reactie dat de onbesteging een stuk goedkoper kan. De Roma-accordeonist die het altijd voor de supermerk van Bols het spelen is, waarom? Binnen 2 maanden na zijn afscheidsconcert. Vluchtelingenwerk is verbjusteren dat Todorovic waarom is en viel hem bij de poortnaam. Maar trin en melancholische accordeonmuziek waard er 1 september afscheid naam van de accordeonist. Na een asielprocedure van 13 jaar moest er met vrouw en ben waarom naar Servië. Sympathisanten samelen geld in van zijn nieuwe leven. En kregen de medicijn mooi. Todorovic zei dat er een huis kocht had in Servië en nou geld nodig had. Zijn vrouw en zoon binnen achterbleun. Zwarginstellings hield iets meer moeite om capabele tafersjoghouders te krijgen. 24% van deze bestuurscontroleurs krijgt daarom 4 boppen de norm tarief uitbetalen. Ik ben Zwargroep Noorderbreedte in Ljouwert. Om de vergoedings van de tafersjoghouders in de zwarg om banden te lezen, binnenkrijgt landelijke tarieven nou praat. Leden krijgen een vergoeding van €10.000, de voorzitter krijgt €4.000 meer. Uit onderzoek blijkt dat 1 op de 4 tafersjoghouders €1.000 meer verdient als het landelijk normtarief. Bestuursvoorzitter Wander Blauw van Noorderbreedte had daar geen moeite mee. Wij willen hele goede toezichthouders, die kunnen kiezen uit een aantal commissariaten. En dan moet je toch ook in de orde grootte van meer dan we nu betalen denken, om goede mensen daarvoor te krijgen. Een gynaecoloog van ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum had een berisping gekregen van het regionaal tuchtcollege voor fouten bij een bevalling. Het college vindt dat de gynaecoloog ernstig te kwadsketten is in de begeleiding van de drege bevalling. De poppen van een stel uit Dokkum verstoren naar de betten. Ook een tweede gynaecoloog en een verpleegkundige hebben fouten maken. Ze hebben een waskoging gekregen. De berispte gynaecoloog gaat in beroep. Het project Ranch Friesland is van de baan. Er is net genoeg belangstelling. De gemeente Kollemelaan heeft plannen om 50 bijzondere wenningen maar een groot stuk groen aan te lezen tussen Boetenpost en Kolm. Mensen met hinders kunnen hier dan wennen. Er binnen maar 8 serieuze belangstellenden. Er wordt nu een nieuwe bestemming voor de groenzocht. Hij krijgt het voordeel van de twijfel. De nieuwe wethouder van Haans, Peter Glasbeek. De opvolger van wethouder Jan de Boer, die in september opstapte. Just jong laat Glasbeek officieel installeren. 9 personen voor de heer Glasbeek en 7 personen blanco. Een heel warm welkom liep het net voor de nieuwe wethouder. Zo'n rietsleden stemmen blanco. Daarbij ook de fractie van de PvdA. Glasbeek zijn eigen partij. Toch is er positief voor zijn nieuwe baan. Het reflecteert natuurlijk gewoon de politieke spanningen die er hier zijn geweest in de afgelopen tijd. Maar wat ik eruit heb opgepikt is vooral ook wat men vanuit alle partijen die blanco hebben gestemd hebben gezegd. En dat was toch dat ze met een heel open mind eigenlijk de komende maanden ingaan. Glasbeek tinkt net een drege portefeuille van de afvaloven te krijgen. Na een week zal daar een besluit toe aan worden. Leerlingen techniek van het Pieter Jelles in Ljouwert elkaar de stopluchten van het Drachtse plein cadeau kregen. Een uitkomst, omdat er heel iets minder budget is van lesmateriaal. Het Pieter Jelles wil de praktijk hield iets meer de klasse inheljen. En dan ken je wel wat met oude, maar nog heel iets werkende stopluchten. Vooral wanneer je die dan ook nog vergees. Nou ja, voor een paar gebakjes krijg je kennen. Wij merken dus ik vanuit Den Haag waar dat er gewoon prote bezuinigen wordt. Wij merken het ook aan het budget. Buurschapskwallen dat we steeds minder geld krijgen om bepaalde dingen te doen. Dus ik ga altijd wel mijn eigen en eren wel hier om te zien om materiaal voor de jongens te krijgen. Bij het nieuwe lesmateriaal kunnen de leerlingen nou zelfs uitvinden hoe je een stopjacht programmeren moet.
Het waar dan, had je dadelijk nog de dik op motten, dan moet je rekken houden met zwieren windstitten. Er kunnen flinke buien vallen en daarbij gaat het heel tijd hudder waaien. En die stormbuien die houden ik jong nog aan in het watergebied en aan de kust is er westerstorm. Er is een kans op tonger en hagel en het is een graad of 6. En morgen zinnen, maar ik kans op buien met hagel, tonger en windstitten. Het is morgen 8 graden. En dit weet nijs in het kwad. Dadelijks heer en check en joert er weer om 6 uur. Nog een mooie dag verder.